Wat denk je? De porno-industrie. Oh, geil. Vind ik wel echt wat voor jou, hoor. Je bent zo'n mooie zuster. Nou, god. Oké. Okay. Hou je gewoon een keer je kop als je niks zinnigs te zeggen. Dat was echt heel lief. Ik zei zelfs het woord mooier in. Goed, vertel. Oké, okay, maar ja, wat vind je van DJ Diva? Tuurlijk. Tuurlijk. Ik wil dat ze heel knap is achter de draaitafel. Net zoals Andrea. André Kersen. Nou, Merel, kijk zo. Ja. Nee, tuurlijk niet. Als ik dan DJ ben, dan ga ik toch niet drinken. Dan krijg je er geen plaat uit op een evenement. Jij en iedereen. Zo, je leert het toch ook nuchter? Nee, tuurlijk niet. Je lessen zijn om 9:00 en daarvoor ben je verplicht om een fles wijn op te hebben. Vind je het steeds leuker worden? Wil jij haar de basis leren? Ik kan het ook doen. Ik weet hoe het werkt, ik kan het alleen niet uitvoeren. Je weet hoe het werkt? Ja, nou, dat is ingewikkeld, hè? Maar jij ziet alles. Ja, ze is het al weten, hè? Toch? Nou, dat zeg ik niet. Maar de knopje, ik weet hoe het werkt. Ik heb vaak genoeg meegekeken en ik heb in Utopia 1 ook een keer een DJ-les gekregen. Alleen, de bewegingen gaan nog niet snel genoeg, waardoor ik net te laat een effect in start of per ongeluk een nummer door laat lopen, terwijl ik hem net weg moet klikken nadat ik hem erin geveet heb, die andere. Het gaat gewoon nog niet vlekkeloos. Geen timing. Hm? Geen, je hebt geen timing. Maar... slecht ritmegevoel. Nee. Jongen, heb je mijn teksten gehoord, Mafkees? En mijn flow? Oh ja, ja, tuurlijk. Nee, oh, dan ben je echt een hele goede DJ. Maar Merel, wil DJ worden? Is toch lauw? Ja, origineel ook. Nee, ja, daar gaat het niet om. Is het een lauw idee of niet? Denk je dat ze het gaat maken in de wereld? Nee. Ik heb in ieder geval de kazerne waar ik ook mee. Ik denk het wel meer. Ik denk het ook. Weet je wat het namelijk is? Je hebt in Amsterdam ook in clubs en zo. Heb je gewoon meiden met knappe kop staan. En die zetten eigenlijk gewoon, ik zweer het je. Die zetten gewoon, ook in de Harbor Club. Daar hebben ze ook feestavonden. Daar zetten ze gewoon een knappe meid neer. En die kan eigenlijk helemaal niet draaien. Die zet gewoon een vooringestelde systeem. Ho, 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 ho. Ik wil gewoon leren draaien. Ja, oké. Okay. Maar ik bedoel eigenlijk meer om te relativeren dat er echt kans is. Okay. Want die zet gewoon een nummer aan. De eerste 20 minuten staat ze daar een beetje. Daarna gaat ze naar buiten, staat ze een kwartier te roken. De muziek mixt gewoon door en zo. Echt waar? Word ik ingevlogen op Ibiza, mag ik in Club Nassau draaien natuurlijk. Leuk. Ah, dan gaan we naar Ushuaia. Ook goed. Maar ik denk dat ik begin bij de kazerne. Oké, wil je hem even boeken? Ja, echt, laat, ik wil het. Ik ga het er doen. En je presenteren dan? Ja, ook. En het evenement organiseren dan? Oh, omdat ik DJ wil worden, kan dat allemaal niet meer? Nou, in kijk. In carrière. Oh, ook nog. Nee. Nou, weet je wat het is, meer? Ja. Maar ik ben zo trots op jij. Nee, je hebt gember, weg deze. Nee, maar je komt te dichtbij met gember. Nee, ik ben ik hou hem weg. Ga je nou eerst aan mijn lippen ruiken? Ja. Je bent ook een rare vogel, hè? Ja. Laat hem even nemen. Dan ga ik daarna weer op kussen. Nee. Ja, let maar op. Ja, let zeker maar op, ja. Weg. Goed, dat is vodka. Gerbie, het ook slecht. Je kon echt van je gezicht in de plooi houden. Gadver. Het is echt aan het kotsen. Oh, ik dacht... Weet je wat het probleem is? Nog een slokje. Jouw gember is altijd zoveel viezer.